Gaat gevaarlijk, jongen. Ben je? Ja, eigenlijk wel. Gaat hij over die dijk? Hij over die dijk. Ja. Oh, dus. Sluit aan. Oh. Oh, die gaat doen. Nou, nee. Oh, weet je hoe grappig dat eruit ziet, hè? Hier een besnuffeld, jongen. Hij wil me neuken, die vieze hond. Ja, gelukkig. Oh, lekker wel, hè? Zo droog was een minibike met een puchblok. Zeker. Hey, je moet niet in je voorarm knijpen, want dan gaat hij zo. Alleen in je achter. En hij zit straks daar. Ja, achter. Ja, achter. Bram, zoek even gelijk. Ja. Nog. Ja, we zijn al goed. Hey, dat teruglopen, jongen, dat is vet grappig. Ja. Die rijdt toch vast, dat is wel een grappig ding. Moet je geen vol gas geven, of wat? Nee. Dan begrijp ik, dan krijg je te veel les. Waar heb je die schroevendraaier nog? Die blauwe. Oh ja.